Het spande erom of de gondelvaart in Droegeham terugging koe. De kaam namelijk buiten te kwad. Maar dat is oplost. Het Ares uit Boetenpost en het vierde alvertol van Droegeham zorg je ervoor dat de gondelvaart terugkeert. Het dorp, hier wordt te weinig gondels en we hebben zoiets van, nee, we moeten helpen, want het is niet een dorp, we zijn onderdeel van het dorp. En dat is voor het eerst in de geschiedenis dat een dorp van Boetenmei docht. Het is een hele andere samenwerking. Hè? We gaan boeten het dorp uit, dus dat is iets oors. En dat is voor beide partijen denk ik iets moois, wat ik wil weer wat nees mij meebrengen kan. Dus ik ben benieuwd hoe ze erop reageren. En nou alles roen is, kunnen de deelnemers net stilzitten. Door dit jaar waren namelijk meteen de eerste onderwerpen presenteren. Wij hadden de stormram. Ja, die heb ik vorig zomer gezien. En die vond ik echt heel mooi. En daar hebben we een afgeleide op maken. Maar het idee, als we terug gaan, dan rammen we door met de stormram. We hadden het thema Formule 1 gepakt. Vooral om de jeugd te komen te spreken. En de oudere gaat die ik was geloof van Formule 1, dus zo hebben we op het idee kwam. Het toosten op onze 44e editie en dat is echt een heel mooie editie voor mij. Dus de jongens, proost en Als je er één keer voor gaat, maar je er vol enthousiasme voor gaat, en dan komt het altijd maar goed. Jawel.